then now's it on. Praise God. Laten we bidden. Vamos a orar, hermanos. Hallelujah. Praise God. Gloria a Dios. Amen. Heer Jezus, ik dank u en prijs u voor deze Bijbelstudie. Wij bidden in de naam van de Heer Jezus dat u zal deze Bijbelstudie zegenen. Dank u voor iedereen dat is gekomen. En ik bid in Jezus' naam, help ons om deze woord van God te verstaan. Ik bid in Jezus' naam, zegen ons, halleluja. Open ons hart en gedachten in Jezus' naam. Help mij in Nederlands te spreken en help mij vertalen in Spaans te spreken. In de naam van de Heer Jezus. Amen. Praise God. Die mag zitten. Halleluja. Pueden sentarse, hermanos, en el nombre de Jesús. Weet je wat is leuk van als ik video's op Facebook en YouTube plaats? ¿Sabes qué es lo gracioso, lo bueno cuando yo coloco videos en YouTube o en Facebook? Ja, op YouTube, op Facebook. En YouTube o en Facebook. Ik kan wel zien hoeveel minuten wordt naar gekeken. Yo puedo mirar cuántos minutos cuánto tiempo se ha podido ver la predica. Amen. Amén, amén. Ja. En ik was verbaasd hoeveel van de video's worden nooit afgekeken. Y me sorprende que los videos nunca son vistos. Algunos. Soms worden alleen 2 minuten gekeken. A veces los miran 2 minutos. Y se ve que como que apagan la prédica, ¿verdad? Halleluja. Amen. Ik doe het voor jullie. Yo lo hago por ustedes, hermanos. Ik doe het voor jullie. Ik doe het niet voor mezelf. Yo lo hago para ustedes, no lo hago para mí. Amen. Amen. Amén, amén. Het is daar om gebruik van te maken. Kijk, alle. De total? Alles, omdat ik hou opnieuw om te herhalen. Amen. En niet alleen een keer, nog een keer en nog. Wel, je bent de enige. Meerdere keren luister ik. Nee, serieus. Praise God. Naar de verschillende, nog een keer. Amen. Amen, amen. Praise God. Vanavond gaan wij door met onze Bijbelstudie over de doop in de Heilige Geest. Esta noche vamos a continuar con nuestro estudio bíblico acerca del bautismo del Espíritu Santo. Er zijn nog veel dingen dat wij moeten hierover spreken. Aún hay muchísimas cosas de las que tenemos que hablar aquí. Ik wil lezen uit 1 Corinthians hoofdstuk 14 en vers 22. Vamos a leer en Primera de Corintios capítulo 14 verso 22. 1 Corinthians hoofdstuk 14 vers 22. Primera de Corintios 14 verso 22. Nou, vanavond zal wij hoofdzakelijk blijven in hoofdstuk 14. Esta noche vamos a estar enfocados en el versículo 14. Hoofdstuk 14 van 1 Corinthians is een heel belangrijke hoofdstuk. Capítulo 14 es un capítulo muy importante en esta noche. Praise God. 1 Corinthians hoofdstuk 14 vers 22 zegt zo dan: de vreemde talen zijn tot een teken niet degenen die geloven, maar den ongelovigen. En profetie niet den ongelovigen, maar diegenen die geloven. Primera de Corintios, capítulo 14, verso 22. Así que las lenguas son por señal, no a los creyentes, sino a los incrédulos. Pero la profecía no a los incrédulos, sino a los creyentes. Praise God. Praise Gloria God. a Dios. Hallelujah. Gloria a Dios. 1 Corinthians is een hoofdstuk dat wordt vaak verkeerd geïnterpreteerd. Primera de Corintios es un capítulo que casi siempre o con frecuencia es interpretado erróneamente. Veel mensen proberen dit hoofdstuk te gebruiken als bewijs dat wij niet in tongen moeten spreken. Muchas personas utilizan este capítulo como prueba de que los cristianos no deben hablar en lenguas. In mijn tijd dat ik heb met mensen over de Heilige Geest gesproken, vaak gaan mensen naar deze hoofdstuk en zeggen, kijk eens, hier staat het dat je moet niet in tongen spreken. En mi tiempo, cuando yo hablé con las personas acerca de las lenguas, casi siempre ellas iban a este capítulo y me decían, mira, está escrito que no debemos hablar en lenguas. En dit is niet wat deze hoofdstuk zegt. Y eso no es lo que este capítulo dice. Paulus schreef aan een kerk die niet wist hoe zij de geestelijke gaven moesten gebruiken, die God
aan hun had gegeven. Pablo escribió a personas que no sabían utilizar los dones que Dios le había dado a la iglesia para que los Er utilizaran. veel problemen in de kerk in Korinthe. Habían muchos problemas en la iglesia de Corinto. Amen. Amen. Paul is bezig de kerk in Korinthe uit te leggen hoe tongen in de kerk moeten worden gebruikt. Pablo estaba ocupado enseñándole a la iglesia en Corinto que las lenguas debían ser utilizadas en la iglesia. Daarom denk ik het heel belangrijk dat wij dit hoofdstuk goed onderzoeken. Por eso a mí me parece muy importante de que estudiemos este capítulo. Ik denk dat, ik geloof, wij kunnen veel van dit hoofdstuk leren, praise God. Yo creo que nosotros podemos aprender mucho de este capítulo. Halleluja. Laten we beginnen met de eerste vers in hoofdstuk Corinthië. 1 Corinthians 14, vers 1. Vamos a empezar con el primer versículo de Primera de Corintios capítulo 14. De Bijbel zegt, jaag de liefde na en ijvert om de geestelijke gaven, maar meest dat gij moogt profeteren. La Biblia dice, seguid el amor y procurad los dones espirituales, pero sobre todo que profeticéis. Het woord profeteren dat hier wordt gebruikt, heeft niet alleen te maken met het voorspellen van de toekomst. La palabra profetizar que se utiliza aquí no simplemente tiene que ver con anunciar lo que va a suceder en el futuro. Ik weet dat vaak wanneer mensen horen het woord profeteren, they denken aan het voorspellen van de toekomst. Yo sé que muchas personas que escuchan la palabra Espero. profetizar, ellos creen que se trata de anunciar lo que va a suceder en el futuro. Profeteren kan ook betekenen dat u een gezalfde woord spreekt. Profetizar también significa de que tú hablas una palabra ungida. Praise God. Gloria a U Dios. spreekt een gezalfde woord dat God heeft aan u gegeven. Tú hablas una palabra ungida que Dios te ha dado a ti. U zou kunnen zeggen dat profeteren is om te prediken. Tú Of po- een woord van bemoediging te geven. Podríamos decir de que profetizar es predicar una palabra o animar a través de una palabra. Omdat prediken is het spreken onder de inspiratie van de Heilige Geest. Porque predicar es una inspiración del Espíritu Santo. Praise God. Dit zijn niet alleen mijn woorden, No solamente son mis palabras, maar God heeft dit aan mij gegeven aan u te geven. pero Dios me las ha dado a mí para yo dárselas a ustedes. Ik voel de leiding van de Geest om over dit te spreken. Yo siento la guía del Espíritu Santo cuando estoy hablando estas En palabras. omdat God heeft het op mijn hart geplaatst, ben ik aan het profeteren tot u. Y como Dios las ha puesto en mi corazón, entonces yo estoy profetizándoles a ustedes. Zo profeteren heeft niet alleen te maken met het voorspellen van de toekomst. Entonces, profetizar no solamente tiene que ver con pronosticar el futuro. Nou, laten we doorgaan met 1 Corinthians hoofdstuk 14, vers 2. Want die een vreemde taal spreekt, spreekt niet de mensen, maar God. Want niemand verstaat het, doch met de geest spreekt hij verborgenheden. Porque, capítulo 14, verso 2. Porque el que habla en lenguas no habla a los hombres, sino a Dios, pues habla misterio, pues nadie le entiende, aunque por el Espíritu habla misterios. Vers 3, maar die profeteert, spreekt de mensen stichting en vermaning en vertroosting. Pero el que profetiza habla a los hombres para edificación, exhortación y consolación. So that is what prediking is. You spreekt vermaning en ook vertroosting. Entonces eso es lo que es predicar. Usted predicando se exhorta y se consuela. So laat je zien, te profeteren is niet alleen het voorspelen van de toekomst. Entonces de esta manera podemos ver de que profetizar no es solamente pronosticar el futuro. Maar in deze twee versen, Paul legt uit wat de verschil is in de twee. En este versículo Pablo explica cuál es la diferencia entre estas dos cosas. Praise God. De Bijbel vertelt ons dat wanneer wij in een vreemde of een onbekende taal spreken, La Biblia nos dice de que cuando nosotros hablamos un lenguaje desconocido, spreken wij niet tegen mensen, maar God. no estamos hablando con las personas, estamos hablando con Dios. Now, what is a vreemde taal?
¿Qué es qué es un lenguaje Nou, desconocido? Paul zei ook in 1 Corinthiërs, hoofdstuk 13 en vers 1. Pablo también dijo en Primera de Corintios capítulo 13 verso 1, Hij sprak over zijn eigen ervaring. él hablaba acerca de su propia experiencia. Hij zegt, al waar het dat ik de talen der mensen en de engelen sprak en de liefde niet had, zo waren ik een klinkende metal of leidende schel geworden. Primera de Corintios capítulo 13 verso 1. Si yo hablase lenguas humanas y angelicales y no tengo amor, vengo a ser como metal que resuena o címbalo que retiñe. Praise God. Nou, hier hebben wij bewezen dat Paulus ook in tongen sprak. Aquí se demuestra de que Pablo también hablaba en lenguas. En dit is belangrijk. Esto es muy importante. Waarom zou iemand die beweert in tongen te spreken, anderen vertellen om het niet te doen? Porque eso es muy importante, porque ¿por qué una persona que habla en lenguas le diría a otras personas que no deben hablar en lenguas? Men in de wereld, men in andere kerken zeggen dat Paulus heeft gezegd dat wij moeten niet in tongen spreken. En otras iglesias dice la gente de que Pablo ha dicho de que no debemos hablar en lenguas. Maar Paul zegt hemzelf dat hij spreekt in de tongen van men en ook van engelen. Pero Pablo mismo lo está diciendo aquí, de que él habló en lenguas angelicales y en lenguas humanas. Praise God, hallelujah. Gloria a Dios. Nou, ik heb mensen horen zeggen dat toen Paulus zei dat hij in tongen van mensen sprak, Yo he escuchado personas decir de que cuando Pablo habló en lenguas humanas, bedoelde hij dat hij in verschillende talen spreekt die hij had geleerd. de que él estaba queriendo decir distintos idiomas de que él había aprendido. Dat is mogelijk. Paulus was een geleerde man en kon wel misschien in verschillende talen spreken. Eso puede ser posible porque Pablo era un hombre estudiado y él ha podido hablar diferentes Maar idiomas. dan leg uit het andere deel. Pero explícame la otra parte. Hoe zit het met de tongen van engelen? ¿Cómo está la cosa con las lenguas angelicales? Paulus zei hij sprak in de tongen van mensen en engelen. Pablo dice que él hablaba en lenguas humanas y lenguas angelicales. Soms worden de tongen die wij spreken een hemelse taal. A veces las lenguas que nosotros hablamos son lenguas Het angelicales. wordt de taal van de engelen, zeg maar. Es el lenguaje de los ángeles. Ik geloof dat wanneer wij in tongen spreken, kan het een bekende taal of een onbekende taal zijn. Yo creo que cuando nosotros hablamos en lenguas puede ser un lenguaje conocido o puede ser una lengua desconocida. Ik heb gehoord van mensen dat toen they began in tongen te spreken, Yo he escuchado decir a personas que cuando empezaron ellas a hablar en lenguas, dat mensen hoorden hun spreken in een taal dat was wel bekend. de que otras personas las escucharon hablar en lenguas que para ellas eran lenguas conocidas. Net als wat is gebeurd op de dag van Pinksteren. Lo mismo que sucedió el día de Pentecostés, Toen they were gevuld met de Heilige Geest, cuando ellos fueron llenos con el Espíritu Santo. een wonder gebeurd en they began te spreken in verschillende talen van de mensen rond hen heen. Sucedieron muchos milagros y empezaron a hablar en lenguas que eran idiomas de las personas que estaban alrededor de ellos. Omdat de mensen hoorden hun spreken in hun eigen taal. Las personas escucharon que ellos estaban hablando en el idioma de ellos. Praise God, Gloria a hallelujah. Dios. Maar er is ook waar je spreekt in tongen in een onbekende taal. Pero también cuando hablamos en lenguas, son lenguas también a veces de un lenguaje, un lenguaje desconocido. Ja. In het boek Romeinen vertelt het ons, El libro de Romanos nos cuenta, Romeinen hoofdstuk 8, vers 26. Romanos 8, verso 26. Romeinen hoofdstuk 8, vers 26. Romanos 8, verso 26. En desgelijks komt ook de geest onze zwakheden mede te helpen, want wij weten niet wat wij bidden zullen, gelijk het behoort. Maar de geest zelf bidt voor ons met onuitsprekelijk zuchtingen. Romanos 8, Vers 26. Romanos 8, verso 26. Y de igual manera el Espíritu nos ayuda a nuestra debilidad, pues ¿qué hemos de pedir como conviene? No lo sabemos, pero el Espíritu mismo intercede por nosotros con gemidos indecibles. Maar luister wat vers 27 zegt. En die de hart en doorzoekt, weet welke de mening des geestes zij, terwijl hij naar God voor de heiligen bidt. Verso 27.
Mas el que escudriña los corazones sabe cuál es la intención del Espíritu, porque conforme a la voluntad de Dios intercede por los santos. Dit is een goed voorbeeld van het spreken in een vreemde taal. Este es un ejemplo muy bueno para los que hablan en lenguajes desconocidos. Paulus zegt dat de woorden die worden gebruikt niet kunnen begrepen worden. Pablo dice de que las palabras que son utilizadas no pueden ser comprendidas, Maar toch kunnen zij door de geest worden begrepen. pero aún así pueden ser por el Espíritu ser comprendidas. Ik heb vaak in tongen gesproken Yo con frecuencia he hablado en lenguas en soms klinkt het niet als een taal. y a veces eso no suena como un lenguaje. Net als wat de Bijbel zegt hier, het klinkt alleen als geluiden. Así como dice aquí la Biblia, suenan como ruidos, Maar het is Gods geest aan het bidden door mij. pero es el Espíritu de Dios orando a través de mí. En ik kan weten wat Gods geest is aan het bidden. Y yo puedo saber qué es lo que el Espíritu de Dios está orando. Je voelt het dat God is aan het bidden voor iets. Tú sientes que Dios está orando por algo. Omdat in vers 27 het zegt, En el verso 27 dice, die het hart doorzoekt, weet wat de mening van de geest is. mas el que escudriña los corazones sabe cuál es la intención del Espíritu. Je begrijpt de woorden misschien niet, Tú de pronto no entiendes las palabras, maar je weet waarvoor gebeden wordt. pero tú sabes por qué se está orando. Praise God. Gloria a Praise Dios. God. Gloria a Dios. Amen. Laten we even doorgaan, terug naar 1 Corinthians hoofdstuk 14. Regresemos a 1 Corintios capítulo 14. Vers 4. Die een vreemde taal spreekt, die sticht zichzelf, maar profeteert, die sticht de gemeente. El que habla en lengua extraña a sí mismo se edifica, pero el que profetiza edifica la iglesia. Wanneer u in tongen spreekt, worden diegenen opgebouwd die het doet. Cuando alguien habla en lenguas, esa persona que está hablando en lenguas se edifica. Praise God. Gloria a Dios. It bouwt you up, praise God. Te edifica a ti mismo. Hallelujah. Amen. Gloria Als a u in Dios. tongen spreekt, Si tú hablas en lenguas, het bemoedigt je, praise God. eso te anima a ti. Je weet dat God woont in u. Tú sabes que Dios habita en ti. Hallelujah. Gloria a Praise Dios. God. Gloria a Dios. Amen. Hallelujah. Gloria a Dios. Hier is weer een vraag. Waarom zal Paulus ons vertellen om iets niet te doen dat ons wel zal helpen? Una pregunta. Paulo, ¿Por qué nos diría Pablo a nosotros que no hagamos algo que nos va a abrir una puerta a nosotros? Ik probeer je laten zien dat mensen, als je praat over tongen, die zal zeggen, hoofdstuk 14, kijk naar hoofdstuk 14. Lo que intento decirte es, cuando tú hablas con algunas personas acerca de las lenguas, ellas te van a decir, mira el capítulo 14, mira el capítulo 14. Maar ik zie nergens in hoofdstuk 14 waar het zegt dat ik moet niet in tongen spreken. Pero yo no veo ninguna parte en el capítulo 14 que diga que no debemos hablar en lenguas. Ik zie waar Paulus probeert aan de kerk uit te leggen wat de verschil is in tongues en in profeteren. Yo lo que veo en el capítulo 14 es que Pablo está explicando lo que significa hablar en lenguas y lo que significa profetizar. Praise God. Gloria. Paulus laat ons weten dat wanneer wij spreken in tongen, het bouwt uzelf op. Pablo nos está explicando de que cuando hablamos en lenguas nos edificamos a nosotros mismos. Maar aan de andere kant, wanneer wij profeteren, Pero por otra parte, cuando profetizamos, bouwen wij de kerk op. Praise God. estamos edificando la iglesia. Hallelujah. Het is Gloria. niet alleen voor mijzelf, No maar es- het is voor de whole kerk. No es solamente para mí, es también para toda la iglesia. Praise God. Gloria a Dios. Weet je, je getuigenis heeft veel waarde. ¿Sabes que tu testimonio tiene mucho valor? Je getuigenis heeft veel waarde. Tu testimonio tiene mucho valor. Wanneer u heeft een getuigenis Cuando tú tienes un en testimonio je staat y tú te en levantas, je vertelt iedereen wat God heeft voor u gedaan, y le cuentas a toda la iglesia lo que Dios ha hecho por ti, bent u ook aan het profeteren. tú estás allí profetizando. Je vertelt iedereen over de goedheid van de Heer. Tú, Praise God. tú estás contándole a la iglesia sobre la grandeza, lo bueno que es Dios. En je bent bezig God te laten door je te werken. Praise Y God. tú estás dejando que Dios trabaje a través de ti. Praise God. Gloria a Hallelujah. Dios. Amen. Het prediken van het gezalfde, geïnspireerde woord van God sticht de hele gemeente. ¿No? Het prediken van het gezalfde,
La prédica de la palabra ungida, geïnspireerd woord van God, inspirada por la palabra de Dios, stikt de hele gemeente. Het bouwt op de hele gemeente. edifica toda la iglesia. Daarom is profeteren groter dan het spreken in tongen. Por eso profetizar es más grande que hablar en lenguas. En daarom bemoedigt Paulus de kerk om dat te doen. Y por eso Pablo estaba estimulando a la iglesia a que lo hiciera. Maar hij zegt nergens om het niet te doen. Pero en ninguna parte él está diciendo que no lo hagamos. Als we even doorgaan. Si continuamos Vers leyendo, 5. verso 5. En ik wil wel dat gij allen in vreemde talen spreekt. Maar meer dat gij profeteert, want die profeteert is meerder dan die vreemde taal spreekt. Tenzij dan dat hij het uitleggen, omdat de gemeente stichting mogen ontvangen. Así que quisiera que todos vosotros hablaseis en lenguas, pero más que profeticéis, porque mayor es el que profetiza que el que habla en lenguas, a no ser que las interprete para que la iglesia reciba edificación. Ik ben tot de point gekomen waar ik ben blij wanneer mensen gaan naar hoofdstuk 14. Yo he llegado al punto donde estoy muy contento que la gente llegue al capítulo 14. Ik wil wel dat gij allen in vreemde talen spreken. Yo quiero que todos hablen en lenguas. Halleluja. Ik wil wel dat de hele gemeente wordt gevuld met Gods geest. Yo quiero que toda la iglesia esté llena con el Espíritu Santo En dat mensen zo in tongen spreken. y que la gente hable en lenguas. Praise God. Gloria a Dios. That's what ik wil. Praise God. Eso es lo que yo quiero. Maar ik wil ook Pero yo también quiero dat gij profeteert. de que profeticen, Dat je vertelt anderen over de liefde van God. de que tú le cuentes a otro acerca del amor de Dios, Dat je vertelt anderen over Jezus Christus. de que le cuentes a otro acerca de Jesucristo. Vertel de wereld dat they have Jezus nodig. Praise God. Cuéntale al mundo que necesitan a Jesucristo. Amen. Praise Amén, God. amén. Hallelujah. Gloria a Dios. Praise God. Amén. Paul leert ons dat het is beter om te profeteren dan om in tongen te spreken. Pablo nos enseña de que es mejor profetizar que hablar en lenguas. Maar nergens in dit hoofdstuk zegt hij dat het verboden moest worden Pero en ninguna parte de este capítulo dice él que sea prohibido, om in tongen te spreken. que sea prohibido hablar en lenguas. De enige keer wanneer tongen op hetzelfde niveau als profeteren is, En el único momento donde las lenguas están en el mismo nivel que profetizar, tongen en profeteren wanneer ze zijn op hetzelfde niveau, las lenguas y profetización están en el mismo nivel, is wanneer er vertaling van de tongen wordt gegeven. es cuando la traducción de las lenguas es dada. Nou, wij zullen meer over het spreken in tongen en het vertalen van de tongen op een andere tijd een bijbelstudie geven. En otro estudio bíblico vamos a hablar acerca de las lenguas y de la interpretación de las lenguas. Ik zal vanavond een klein beetje aan het aanraken, oké? Esta noche lo voy a tocar un poquito. Amen. Laten we doorgaan, praise God. Sigamos Om leyendo. te lezen, vers 6. Tenemos mucho que leer, verso 6. En ik wil lezen van 6 tot en met 11. Vamos a leer del 6 al En 11. hij zegt, en nu broeders, indien ik tot u kwam en sprak vreemde talen, wat nuttigheid zal ik doen? Zo ik tot u niet sprak, of in openbaring, of in kennis, of in profetie, of in lering. Ahora pues, hermanos, si yo voy a vosotros hablando en lenguas, ¿qué os aprovechará si no os hablare con revelación o con ciencia o con profecía o con doctrina? In vers 7 begint een voorbeeld te geven van dingen dat wij begrijpen. Hij zegt zelf ook levenloos dingen die geluiden geven. Het zij fluit, het zij citer, of zij geen onderscheid met hun klank geven. Hoe zal bekend worden hetgeen op de fluit of de citer gespeeld wordt? En el verso 7 nos está hablando de algo que lo vamos a comprender mejor. Ciertamente las cosas animadas que producen sonidos como la flauta o la cítara, si no dieren distinción de voces, ¿cómo se sabrá lo que se toca con la flauta o con la cítara? Ik kan wel hier op de piano zitten en begin keys te drukken. Noten te drukken. Ik kan wel dit doen. Yo me puedo poner aquí en el piano y estar tocando las teclas. En maak een geluid, Eso hace un ruido, sí, maar je verstaat het niet. pero no lo entiendes.
Het is beter als iemand hier zit en kan wel iets verstandig spelen. Es mejor que se siente alguien que conoce las teclas, las notas y toque algo que se pueda comprender. En dat is wat that Paulus probeert uit te leggen. Esto es lo que Pablo nos está intentando explicar aquí. Vers 8, want ook indien de bezuin een onzeker geluid geeft, wie zou zich tot den kreeg bereden? El versículo 8. Y si la trompeta diere sonidos inciertos, ¿quién se preparará para la batalla? Daarom vind ik, give me a second. Daarom vind ik zo belangrijk om heel duidelijk te zijn met het woord van God. Por eso me parece que es tan importante en ser muy claro con la palabra de Dios. Halleluja. Ik wil dat mensen mij goed begrijpen wat ik heb te zeggen. Yo quiero que me comprendan muy bien lo que tengo que decir. Praise God. Gloria a Dios. Halleluja. Hoe kun je wel voorbereiden voor de strijd als je weet niet wat wordt wel, als je kent het geluid niet? ¿Cómo vas a estar preparado para la batalla si no conoces el sonido Praise God. de Hallelujah. la trompeta? Amen. Amén, amén. Let us have the word from God duidelijk. Praise God. Vamos Wij moeten, de woord van God moet duidelijk zijn. Sorry. la palabra de Dios tiene que ser muy clara Praise para God. nosotros. Vers 9, alzo ook geleden, indien gij niet door de taal een duidelijke reden geeft, hoe zal verstaan worden hetgeen gesproken wordt? Want gij zult zijn als die in de lucht spreekt. Así también vosotros, si por la lengua no diereis palabras bien comprensibles, ¿cómo se entenderá lo que decís? Porque hablaréis al aire. Praise God. Gloria a Dios. Daarom is het zo belangrijk als je wil echt tot mensen praten. Por eso es muy importante cuando tú quieras hablarle a una persona, Je moet de woord van God goed kennen. Praise tú God. debes conocer muy bien la palabra de Dios. Halleluja. Vers 10. En zij, naar het voorvalt, zo vielen storten van stemmen in de wereld. En geen dezelfde is zonder stem. El verso 10. Ya, Tantas clases de idiomas hay seguramente en el mundo y ninguno de ellos carece de significado. Indien ik dan de kracht der stem niet weet, zo zal ik hem die spreekt barber zijn. En hij die spreekt zal mij barber zijn. Pero si yo ignoro el valor de las palabras, seré como extranjero para el que habla, y el que habla será como extranjero para mí. You know, blijkbaar was het probleem in de kerk van Korinthe dat toen zij samenkwam, Probablemente el problema en la iglesia de Corinto fue que cuando ellos estuvieron juntos, viel de geest op hun cayó el Espíritu sobre ellos en zij allen begonnen in tongen te spreken. y ellos todos empezaron a hablar en lenguas. Praise God. Gloria a Dios. Machtige dienst. Un culto poderoso. Maar er was geen order in de gemeente. Pero no había ningún orden en la iglesia. Waarschijnlijk geen prediking van het woord van God. Seguramente que tampoco había una predicación de la palabra de Dios. Zij spraken allen maar in tongen. Todos estaban hablando en lenguas. Allemaal dus gewoon in tongen spreken. Todos hablaban en lenguas. Praise God. Gloria a Dios. Praise God. Gloria a Dios. Amen. Paulus zegt dat als u dat doet, Pablo dice, si tú haces esto, wordt niemand gesticht. nadie será edificado. Het is alleen voor de stichting voor jezelf. Eso solamente será para edificación tuya. Hij vertelt ons waarom het niet goed is om alleen in tongen te spreken. Pablo nos está diciendo por qué no es bueno solamente hablar en Het lenguas. is heel eenvoudig. Niemand begrijpt wat u zegt. Es muy sencillo, nadie comprende lo que tú dices. Iedereen zal denken dat jullie gek zijn. Todo el mundo pensará, no, esta gente está loca. Maar luister wat ik bedoel. Okay? Ik weet dat het klinkt heel hard. Escúchame lo que yo voy a decir. Yo sé que esto va a sonar como muy duro, ¿no? Maar je kunt je wel voorstellen. Pero te lo podrás imaginar. Je bent nooit naar een kerk geweest. Nunca has ido a una iglesia En je komt binnen. y tú entras En iedereen is aan het spreken in een vreemde taal. y todo el mundo está hablando en lenguas raras. And that's all that wordt wel gedaan. That's all. That's all that wordt wel gedaan, Y sister. eso es todo lo que hacen, no más, hablar en lenguas. Alleen dat. Solamente eso, todo el mundo hablando en lenguas. Het zal heel vreemd uitzien. Esto sería una situación muy extraña, ¿no? Voor de mensen dat hebben de Heilige Geest, oh, het is geweldig. Para las personas que tienen el Espíritu Santo, no, pues eso es maravilloso, ¿no?
Ik heb het ervaren. Yo esto lo he experimentado. Toevallig wij hadden dienst it was in Duitsland. Casualmente teníamos un culto en Alemania En de Heilige Geest is gevallen. y se derramó el Espíritu En er Santo waren nieuwe mensen daar. y habían personas nuevas, En ik visitas, vond het allemaal vreemd. y ellos encontraban extraño, extraño. Het was een geweldige dienst. Era un culto maravilloso. God's geest was there heel machtig. El Espíritu de Dios estaba poderosamente en la Zo iglesia. machtig dat het wordt niet gepredikt. Estaba tan poderoso en la iglesia que no se predicó la palabra. En voor al de geestgevoelde mensen, wow, Y, praise God. y para aquellas personas que tenían el Espíritu Santo, no, pues eso era, ¡oh, Maar voor wow! die andere mensen, well, this is really vreemd. Pero para los otros, las visitas, no, esto está muy raro Praise aquí, esto God. está muy... Gloria a Dios. Halleluja. Esto está aquí como... Wat ik probeer te laten zien, je moet het op its plaats zetten, oké? Lo que yo intento decirte es, hay que tener el sitio, el lugar, el momento. Wat ik bedoel is, Paul probeert aan hen te leren de juiste manier om het te doen. Pablo intenta enseñarle a las gentes en el momento correcto hacerlo. Er is niks verkeerd om in tongen te spreken in de gemeente. No hay nada malo hablar en lenguas en la iglesia, Maar there's a juiste tijd en plaats voor alles. pero hay un momento y hay un lugar para todo. Het zal net zo zijn als ik was aan het prediken. Sería igual que si yo estoy aquí predicando En dan iemand zal dus gewoon hier komen en beginnen een beetje te dansen. y viene alguien y empieza a danzar. Het past niet. Eso no concuerda, Begrijp pues. wat ik bedoel? Tú sabes lo que yo quiero decir, ¿no? Ik wil voorstellen als we God aan het aanbidden. Nos podemos imaginar cuando estamos adorando a Dios En mensen zijn bezig God te aanbidden en de handen op te heffen. y las personas están ocupadas adorando y alzando En las we manos zijn para allemaal Dios aan het springen. y empiezan a brincar En dan iemand komt naar voren en een beetje springt ook. y alguien viene aquí adelante y también comienza a brincar. Praise God. ¡Gloria a Dios! That's toepasselijk. Eso pasa aquí, eso Praise concuerda God. con la adoración. It's in order, zeg maar. Hay un orden, como quien dice, ¿no? Hay un orden. And that's what Paulus probeert aan de kerk in Corinth te leren. Y eso era lo que Pablo intentaba explicarle a la iglesia de Corinto. They had geen order in de gemeente. Ellos allá no tenían ningún orden en la iglesia. Praise God. Gloria a Dios. Laten we verder lezen. Vamos a continuar leyendo, Vers hermanos. 12 tot en met 14. Verso 12 al 14. He says, also, o gij, terwijl gij ijverig zijt naar geestelijke gaven, zo zoekt dat gij moogt overvloedig zijt tot stichting der gemeente. Así también vosotros, pues que anheláis dones espirituales, procurad abundar en ellos para edificación de la iglesia. Daarom die in een vreemde taal spreekt, die bidden dat hij het mogen uitleggen. Por lo cual, el que habla en lengua extraña, pida en oración poder interpretarla. Nou, dit vers wordt vaak misbruikt. Este versículo con frecuencia es mal interpretado. Praise God. Maar laat me even vers 14 lezen. Want indien ik in een vreemde taal bid, mijn geest bidt wel, maar mijn verstand is vruchtloos. El verso 14 dice, porque si yo oro en lengua desconocida, mi espíritu ora, pero mi entendimiento queda sin fruto. See, er is a false doctrine dat leert dat u mag alleen in tongen spreken als er iemand is om het te vertalen. Hay una falsa doctrina que dice que tú solamente debes hablar en lenguas cuando hay alguien que debe interpretarla. Mensen zeggen, je mag alleen in de gemeente in tongen spreken, zolang als het wordt vertaald. Algunas personas dicen, tú debes hablar en la iglesia en lenguas siempre que haya quien las interprete. Mensen hebben dat verkeerd geïnterpreteerd omdat zij begrepen niet het verschil van tongen. La gente tiene aquí una mala interpretación de este versículo porque no entienden el significado de las lenguas. Nou, ik ga het proberen een beetje uit te leggen op een heel eenvoudige manier. Lo Okay? voy a explicar de una manera muy sencilla. Meestal, wanneer wij in tongen spreken, Generalmente, cuando hablamos en lenguas, is wat er wordt gezegd tot God gesproken. es lo que generalmente se le está diciendo a Dios. Ik spreek in tongen,
Yo, en de tongen spreekt tot God. yo hablo en lenguas y estas lenguas le hablan a Dios. We hebben dat net gelezen in vers 2 van hoofdstuk 14. Lo acabamos de leer en el versículo 2 del capítulo 14. Laat me dat nog een keer voor je lezen, zoals je bent vergeten. Het zegt, want die een vreemde taal spreekt, spreekt niet de mensen, maar God. Porque el que habla en lenguas no habla a los hombres, sino habla a Dios. Zo vaak wanneer wij zijn in het tongen spreken, het gaat die richting op. Entonces, sí, con frecuencia cuando hablamos en lenguas, eso va en dirección a Dios. Maar er is een tijd wanneer God tongen gebruikt om tot de kerk te spreken. Pero hay un tiempo donde Dios utiliza las lenguas para hablarle a la iglesia. En wanneer mensen beginnen in die soort tongen te spreken, Y cuando la gente empieza a hablar en esta clase de lenguas, moet er iemand zijn om het te vertalen, of entonces, uit te leggen. entonces debe haber una persona que las traduzca o que las explique. Er is een verschil. Hay una diferencia. En vaak dat het wordt duidelijk hoe het wordt wel gedaan. Y con frecuencia es muy claro lo que se está haciendo, lo que se hace. Praise God. En daarom heeft God u een voorganger gegeven, Por eso Dios te ha dado un pastor zodat hij kan dat zien wanneer het gebeurt. de manera de que él pueda ver lo que está sucediendo. Als je bent niet zeker wanneer dat moet gebeuren. Si tú no estás seguro de lo que está sucediendo. Maar mijn ervaring is, Pero mi experiencia dat es wanneer mensen zijn bezig tot God te spreken, que cuando las personas están hablándole a Dios, je ziet dat de manier dat zij zijn bezig in tongen te spreken, tú ves la manera como ellas están ocupadas hablando en lenguas. is een manier van aanbidding al. Es una manera de adoración a Dios. Maar dan, wanneer iemand is bezig tot de kerk te spreken, Pero cuando una persona está ocupada hablándole a la iglesia, God laat de kerk stil zijn. Dios deja que la iglesia se quede en Op een silencio. gegeven moment, stilte komt over de kerk En un momento dado pasa un silencio en la iglesia en iemand begint in tongen te spreken. y alguien empieza a hablar en lenguas In een machtige manier. de una manera poderosa. En dan moet er vertaling zijn. Y en ese momento debe haber una interpretación de las Omdat lenguas. God is bezig tot de kerk te spreken door zijn geest. Porque Dios está ocupado hablándole a la iglesia a través de su espíritu. Praise God. Gloria a Dios. And that is the verschil there. Okay? Y esa es la diferencia allí And entre. that's what Paul probeert hier uit te leggen. Y eso es lo que Pablo está intentando explicar aquí. Ik hoop dat je ziet dat hij praat over twee verschillende dingen. Yo espero que tú estés viendo que Pablo estaba hablando de dos cosas diferentes. En één kant, hij legt uit, als je in tongen spreekt, en hij legt het uit dat je spreekt tot God. Por una parte, le está explicando que si tú hablas en lenguas, le estás hablando a Dios, Maar dan hij spreekt over een ander waar er moet een vertaling zijn. pero que si hablas también en otras lenguas, entonces debe haber una interpretación, un intérprete de las Praise lenguas. God. Gloria a Dios. Paulus zegt dat als u in een vreemd taal spreekt, Pablo dice que si tú hablas en lenguas desconocidas, bid dat u het ook zult verstaan. ora para que tú entiendas estas lenguas. Ik denk dat is iets dat wordt vaak niet gedaan. Yo creo que con frecuencia esto no se hace. En ik wil u bemoedigen wanneer God is bezig door jou te spreken. Y yo que te quiero animar que cuando Dios esté Zoek de Heer. hablándote a ti, Vraag de Heer en zoek wat de Geest is bezig te zeggen. busca a Dios, pregúntale a Dios qué es lo que el Espíritu quiere decirte. Praise God. Gloria a Hallelujah. Dios. Gloria. God kan het aan u openbaren wat het Geest zegt. Dios te puede revelar lo que el Espíritu te quiere decir. Nou, ik vind het een mooi hoofdstuk over het spreken in tongen, echt waar. A mí este capítulo me parece muy bonito, hablando acerca de las lenguas. Praise God. Laat me even doorgaan. Praise God. Ik heb nog veel te behandelen. 1 Corinthians hoofdstuk 14 vers 15 tot en met 20. Wat is het dan? Ik zal wel met een geest bidden, maar ik zal ook met het verstaan bidden. Ik zal wel met de geest zingen, maar ik zal ook met het verstaan zingen. Primera de Corintios 14, verso 15. ¿Qué pues? Oraré con el Espíritu, pero oraré también con el entendimiento. Cantaré con el Espíritu, pero cantaré también con el entendimiento. Praise God. Dit is wanneer hij is weer aan het laten zien dat dit is de geest het werkt door u. Pablo nos está intentando dejar ver que es el Espíritu trabajando a través de ti.
Dit is niet, net zei, de geest wanneer God is bezig tot de kerk te spreken. Dit is niet wanneer de geest is bezig tot de kerk te spreken. No es cuando el Espíritu está intentando a través de ti hablarle a la iglesia. Omdat hij zegt, ik bid. Por- Bid is tot God. Porque Él dice, ora, ora a Dios, Zingen is tot God. canta a Dios. Praise God. Gloria a Halleluja. Dios. Vers 16. Anderzijds, indien gij dank zegt met de geest, hoe zal degene die de plaats eens ongeleerd vervult, amen zeggen op de dankzegging, terwijl hij niet weet wat gij zegt? Verso 16. Porque si bendices con el entendimiento, porque si bendices solo con el Espíritu, el que ocupa lugar de simple oyente, ¿cómo dirá el amén a tu acción de gracias? Pues no sabe lo que has dicho. Praise God. En nou, je moet begrijpen wat is hier aan het gebeuren. Tú debes comprender qué es lo que está sucediendo En aquí. je hebt het ook vaak gezien. Y con frecuencia yo creo que lo has visto. En ik bedoel het niet met kritiek. oké? Yo no quiero decir que sea como una crítica, no, no. Maar iemand komt naar voren Alguien viene aquí adelante en hij vraagt de voorganger voor hun te bidden. y le pide al pastor que ore por él. En de voorganger legt zijn hand op dat persoon. El pastor le pone la mano en la cabeza En hij spreekt alleen in tongen. y esa persona habla solamente en lenguas. O el pastor le habla solamente en lenguas. Nou, dit is geen kritiek. Esto no es ninguna crítica, Omdat Paulus zegt in vers 17. porque Pablo dice en el verso 17, Hij zegt, want gij dank zegt wel behoorlijk. Het wordt wel gezegend, zeg maar. porque tú a la verdad bien... Maar hij zegt, in vers 17 hij is bezig te zeggen, luister, je hebt wel hun gezegend, je hebt voor hun gebeden. Ik doe een vreemdvertaling. Pablo dice, porque tú lo has bendecido, tú has orado por él, Maar dan hij zegt, maar die anderen worden niet gesticht. pero el otro no es edificado. Wat heeft hij wel voor gebeden? ¿Eh? Ja, wat heeft hij wel voor gebeden? ¿Para qué oraste? ¿Por qué oraste por él? Daarom ben ik bid voor iemand. Por eso cuando yo oro por alguien, Ik bid eerst yo oro primero, en dan ik laat Gods geest door mij bidden. yo oro primero y luego dejo que el Espíritu de Dios me guíe. Als Sister Beatrice zal naar mij toe komen en zegt, Brother White, bid voor mij, ik ben ziek. Si la hermana Beatriz viene y me dice, hermano Guay, ora por mí, que es que estoy enferma, Dan ik zal bidden voor haar. yo voy a orar por ella, Zal mijn hand op haar leggen. impondré mis manos, Ik zal de naam van de Heer Jezus roepen. no, llamaré el nombre de nuestro Ik Señor zal haar salven Jesucristo, met olie. la ungiré con aceite En ik zal zeggen, Sister Beatrix, ik bid voor u in de naam van de Heer Jezus. y le diré, hermana Beatriz, oro por ti en el nombre de Dat God Jesús, zal u genezen. que Dios te va a sanar In Jezus' naam. en el nombre de En als Jesús. ik bid voor haar, als de geest begint voor haar te bidden, Y cuando oro por ella y el Espíritu empieza a orar por ella, dan zal ik laten de geest voor haar bidden. entonces dejaré que el Espíritu ore por ella. Maar alle twee worden dan gesticht. Snap je? Ambos, los dos son De edificados. mensen dat zijn aan het luisteren, Las personas que están escuchando dat weten niet wat is aan het gebeuren. no saben lo que está sucediendo. They see that a persoon wordt gebeden voor in Jezus' naam. Ven una persona que está orando por la otra en el nombre de Jesús, Because wij moeten de naam van Jezus gebruiken. porque Praise debemos God. usar el nombre de Jesús. Hallelujah. Gloria a Dios. Praise God. Gloria a Dios. Verse 18. Nou, ik dank mijn God dat ik meer vreemde talen spreek dan gij allen. Doy gracias a Dios que hablo en lenguas más que todos vosotros. Nou, wanneer mensen zeggen dat hoofdstuk 14 zegt je moet niet in tongen spreken. Cuando algunas personas digan que no debes hablar en lenguas, Neem hem naar vers 18 en vraag dan waarom heeft Paulus, waarom lleva, spreekt hij in meer tongen dan de hele kerk? llévalo al versículo 18 y pregúntale, entonces, ¿por qué hablaba Pablo en más lenguas que cualquiera de la iglesia? Dit klinkt niet als iemand dat is tegen in tongen spreken. Esto no suena como una persona que está en contra de hablar en lenguas en la iglesia. Praise God. Gloria a Dios. Hij zegt, maar ik wil liever in de gemeente 5 woorden spreken met mijn verstand, omdat ik ook anderen mogen onderwijzen, dan 10.000 woorden in een vreemde taal. Pero en la iglesia prefiero hablar 5 palabras con mi entendimiento
para enseñar también a otros que 10,000 palabras en lengua desconocida. Vergeet niet, hij was aan het spreken tot de gemeente dat was alleen in tongen aan het spreken. No olvides que Pablo le estaba hablando a una iglesia que solamente hablaba en lenguas. Praise God. Gloria a Dios. Broeders, word geen kinderen in het verstaan, maar zij kinderen in het boosheid en worden in het verstaan volwassen. Hermanos, no seáis niños en el modo de pensar, sino sed niños en la malicia, pero maduros en el modo de pensar. Praise God. Gloria a Dios. Ik hou van de manier waar Paulus de dingen in dit hoofdstuk uitlegt. Me gusta la manera como Pablo explica las cosas aquí en este capítulo. Nog steeds is nergens hier, zuster, in dit hoofdstuk dat zegt dat wij mogen niet in tongen spreken. Aún no hay ningún versículo aquí en este capítulo donde diga de que no debemos hablar en lenguas. Maar net als ze zei, hij probeert dat te zeggen dat hier, kijk eens. Como ya les he dicho, intento mostrarles que miren Je aquí, mag alleen in tongen spreken als er vertaler is. tú solamente puedes hablar en lenguas cuando se pueda interpretar. Praise God. Gloria a Dios. They kennen hun Bijbel niet. Praise God. Ellos no conocen la Biblia. Praise God. Gloria a Praise Dios. God. Amen. In vers 18, Paulus beweert dat hij in tongen spreekt. En el verso 18, Pablo intenta demostrar que ellos hablaban en lenguas. En hij deed het meer dan de mensen in Korinthe. Y lo hacían más que la gente en Corintios. Paulus laat ons weten dat het is belangrijk in tongen te spreken. Pablo nos intenta hacer ver que es muy importante hablar en lenguas. Maar dan zegt Paulus iets heel belangrijk. Entonces dice Pablo algo muy importante. Maar toch in de kerk. Y sin embargo en la iglesia, En dat verandert alles. y entonces esto lo cambia todo. Maar toch in de kerk. Mas sin embargo en la iglesia, Ik spreek in tongen. yo hablo en lenguas, Ik spreek ook in tongen. yo también hablo en lenguas. Ik spreek veel in tongen. Yo hablo mucho en Ik lenguas. spreek in tongen in mijn auto op weg naar mijn werk. Yo hablo en lenguas en mi auto, en mi trabajo. Ik spreek in tongen wanneer ik ben bezig om God te prijzen en te zingen. Hablo en lenguas cuando estoy aquí adorando y alabando al Señor. Ik spreek in tongen. Yo hablo en lenguas. Maar in de kerk, Pero en la iglesia, ik moet kunnen de woord van God prediken. en la iglesia, yo debo poder predicar la palabra de De Dios. woord van God is heel belangrijk. La palabra de Dios es muy importante. Halleluja. Gloria a Dios. Paulus probeert de kerk in Korinthe iets te leren. Pablo intentaba enseñarle a la iglesia de Corintios algo. Hetzelfde dat ik probeert hier te leren. Lo mismo que está intentando enseñarnos esta noche. Hij probeert order in de gemeente te brengen. Él intentaba llevar orden a la iglesia. Wanneer wij in de kerk komen, Cuando venimos a la iglesia, zijn er juiste manieren om dingen te doen. hay maneras correctas, hay momentos adecuados para hacer las cosas. Wij moeten order in de gemeente hebben. Debemos tener orden en la iglesia. No, God is a God van order. Dios es un Dios de orden. Wanneer hij heeft de wereld geschapen, Cuando Él creó el mundo, heeft hij het gedaan op een ordelijke manier. Él lo hizo de una manera muy ordenada. Later, hij maakt de aarde en de zon. Él creó la tierra y el sol. Oké, hij gaat het water en de vis maken. Ok, luego creó el agua y los pescaditos. Hij heeft niet water en dan de land en dan mens. En oh, ik moet ook vis maken voor de water. Él no puso el agua y después la tierra y después, ay, los pescaditos otra vez. God heeft alles op een ordelijke manier gedaan. Dios hizo todo de una manera muy organizada. Er is niks verkeerd met order, praise God. No hay nada equivocado con el orden. Halleluja, praise God. Als Gloria wij a Dios. geven ruimte voor de Heilige Geest. Cuando tenemos espacio para el Espíritu Santo. Praise God, Gloria a praise Dios. God. Amen. Gloria a Dios. Paulus vertelt ons dat het meer belangrijk is om te spreken en begrepen te worden. Pablo nos intenta explicar de que es muy importante en hablar y ser comprendidos. Maar hij vertelt ons niet Pero él no, om niet in tongen te spreken. pero él no nos está diciendo que no hablemos en lenguas. Praise God. Gloria a Dios. Amen. Nou, dit is iets dat wij moeten begrijpen over tongen. Esto es algo, aquí hay algo que debemos comprender De acerca de las lenguas. De Bijbel vertelt ons dat tongen zijn een teken voor de ongelovigen en profetie is voor de gelovigen. La Biblia nos explica de que las lenguas es una señal para los incrédulos y las profecías es una señal para los crédulos, Het los is een creyentes. teken.
es una señal. Praise God. Gloria a Dios. Vers 21 en 22. Verso- Hoofdstuk 14. Capítulo 14, verso 21 y 22. Says in de wet is geschreven, ik zal met mensen van andere talen de andere lippen tot het volk spreken. En toch zullen zij mij niet horen, zegt de Heer. En la ley está escrito, en otras lenguas y con otros labios hablaré a este pueblo, y ni aún así me oirán, dice el Señor. Daarom zijn tongen niet tot een teken, niet tot degene die geloven, maar tot degene die niet geloven. Maar profeteren dient niet voor degene die geloven, maar voor degene die niet geloven, maar voor degene die geloven. Así que las lenguas son por señal no a los creyentes, sino a los incrédulos, pero la profecía no a los incrédulos, sino a los creyentes. Praise God. De Bijbel zegt dat deze tekeningen zullen volgen degene die geloven. Right? La Biblia dice de que estas señales seguirán a los que creen. In the book from Marcus, right? En el Praise libro God. de Marcos. Deze tekeningen zullen volgen degene die geloven. Estas señales seguirán a los que creen. Een van de tekeningen was het spreken in tongen. Una de estas señales era el hablar en lenguas. Wanneer mensen geloven, they zal in tongen spreken. Cuando la gente crea, entonces va a hablar en lenguas. Dat zegt Jezus. Eso lo dijo Jesús. Praise God. Gloria a Dios. Jezus zegt dat ik zal in tongen spreken. Jesús ha dicho de que yo voy a hablar en lenguas. Praise God. Gloria a Dios. Daarom is tongen een teken voor die ongelovigen en niet voor de gelovigen. Por eso las lenguas es una señal para los incrédulos, no para los creyentes. Het is een teken. Es una señal. De teken moet u volgen. Una señal que te sigue a ti. Als je in God gelooft, Si tú crees en Dios, dat teken moet je volgen. esa señal te sigue. Het is niet andersom. No es al contrario. Je moet niet een gelovige zijn dat volgt de teken. No debe ser un creyente que sigue las señales. Oh, ik moet dat een keertje prediken. No. Ik moet dat een keertje prediken. En una ocasión tengo que predicar acerca de esto. Zijn de tekeningen u aan het volgen, ¿Las señales te están siguiendo a ti of ben je bezig de tekenen te volgen? o estás ocupado siguiendo las señales? Er zijn mensen dat volgen de tekenen na. Hay personas que siguen las señales. Oh, kijk, er wordt een groot opwekking over hier gedaan. Hay una gran adoración aquí. Laten we hier gaan. Vámonos a estar aquí. Oh, er was een grote opwekking over hier in deze kerk. Laten we hier gaan. Hay una gran avivación aquí, un avivamiento. Er is een grote conferentie hier. Laten we hier gaan. Uy, aquí hay una gran conferencia, voy para allá. Je bent bezig de tekenen te volgen. Tú estás ocupado siguiendo las señales. Maar de Bijbel zegt dat de teken moet u volgen. Pero la Biblia dice de que las señales te Waar is seguirán a ti. die opwekking dat volgt u? ¿Eh? Waar is die opwekking dat volgt u na? ¿Qué? Waar is die opwekking? Nou, de opwekking moet u volgen. Hay un avivamiento que te sigue a ti. Praise God. ¿Una adoración? Ja, waar is die? ¿Dónde está la adoración que te sigue a ti? Ja, is er opwekking achter u aan het volgen? Hay Of kan ik wel het zo zeggen? Brengt u die opwekking met u mee? Ja. no. Ja. Laat me proberen het op een andere manier uit te leggen, oké? Okay. Ik ben aan het zeggen dat de tekening moet u volgen, right? Las señales te deben seguir a ti. Ja. Nummer zet, omdat je gelooft, Porque como tú crees, right? Ik spreek in tongen. entonces yo hablo en lenguas. Ik volg en kijk waar tongen wordt gesproken. Yo- Dat doe ik niet. Ik kijk niet waar tongen wordt gesproken. Yo no ando mirando dónde se hablan en lenguas. En ik ga daar. Y entonces me voy para allá. Nee, de tongen wordt... Ik spreek in tongen. No, yo hablo en lengua. Las señales me siguen a mí. Ik ga niet daar om genezing te zien. Yo no voy a ir allá a ver sanación. Genezing wordt hier gedaan. Praise La, God. la sanidad se da aquí también. De kracht van God is hier met mij. El poder de Dios está aquí conmigo. Als je gelooft in God, de kracht moet met u zijn.
Si tú crees en Dios, el poder debe estar contigo. Je hoeft nergens anders te gaan. Tú no necesitas ir a otro lugar. Praise God. Gloria a Dios. Halleluja. Aleluya. Zo, tongen is een getuigenis tegen hen dat God echt bestaat. Las lenguas es un testimonio para ellos de que Dios en realidad existe. Oké? Maar aan die andere kant, Pero por otra parte, als tongen is alleen wat zij horen. cuando las lenguas es lo único que ellos escuchan, Let's bring balance here, oké? vamos a poner una balance aquí. Balance. Un balance. Ik weet niet hoe het was voor jullie wanneer je ging naar een Pinkster gemeente. Yo no sé cómo fue para ustedes cuando fueron a una iglesia pentecostal. Ik weet toen ik ging naar de Pinkster gemeente. Yo sé cuando yo fui a la iglesia pentecostal por primera vez, Ik vond sommige dingen vreemd. yo encontré muchas cosas extrañas, Maar ik wist dat God was daar. pero yo sabía, allí está Dios. Praise God. Gloria a Dios. Omdat there was order and balance in the kerk. Porque había orden, había un balance en la iglesia. Praise God. Gloria a Dios. Zo, als mensen zijn alleen aan het spreken in tongen, Cuando las personas solamente están hablando en lenguas, als dat alleen wat they hoort, cuando eso es lo único que escuchan, dan zal denken mensen zijn allemaal gek. Weet je? entonces ellos podrán pensar, uy, no, esta gente está loca. Praise God. Gloria a Dios. Als iemand binnenkomt en er is niets gezegd dat de ongelovige kan begrijpen, Cuando alguien entra y no hay nadie que le explique de manera de que ese incrédulo pueda comprender, dan zal hij denken dat wij allemaal gek zijn. entonces estas personas van a pensar, esta gente está loca. Zie, het woord van God is nodig om de ongelovige te bereiken. La palabra de Dios es necesaria para alcanzar los incrédulos. Maar luister, hier is de balans. Het is de geest dat trekt hem naar God. Pero mira, escucha, aquí está el balance. Es el Espíritu de Dios que los atrae a ellos hacia Dios. Ik kan de meest krachtige, gezalde boodschap geven. Yo podré dar el mensaje más poderoso y más ungido, Maar als Gods geest is hem niet aan het trekken. pero si el Espíritu de Dios no los está atrayendo a ellos, Ik zal in één oor en uit het andere oor gaan. el mensaje entrará por un lado y saldrá por el otro oído. Omdat de woord van God, Porque la palabra de Dios, profetie, is voor de gelovigen. la profecía es para los creyentes. Ik heb mijn eigen ervaring daarmee. Yo tengo mi propia experiencia acerca de esto. Ik hoor een boodschap Yo escucho un mensaje, en je weet wat ik bedoel. tú sabes lo que yo quiero decir. De prediker is aan het prediken. El predicante está ocupado En het raakt predicando mijn hart zo aan. y toca mi Omdat corazón ik geloof in God. porque como yo creo En en ik geloof Dios in het woord van God. y yo creo en la palabra de Dios En ik begin te huilen. y yo empiezo a llorar Ik word zo aangeraakt. y mi corazón es tocado. Maar er is iemand nog in de kerk daar aan het zitten met de telefoon. Pero hay otra persona en la iglesia y está ahí con el WhatsApp mirando el teléfono. Omdat zij zijn ongelovigers. Porque ellos son incrédulos. Daarom zegt de Bijbel dat profetie is voor de gelovigen. Por eso dice la Biblia de que la profecía es para los creyentes. Praise God. Gloria a Dios. Halleluja. Maar weer dat balans. Je hebt het woord van God nodig om mensen tot God te brengen. Pero nuevamente el balance. Praise Necesitas la palabra de Dios para Amen. atraer a las personas a Amen. Dios. Praise God. I have to heel snel dit naar een einde brengen. Praise God. Estoy Hallelujah. intentando rápido llevar esto al final. Hallelujah. Praise Gloria a God. Dios. Let me see where ik wil hier eindigen. Praise God. And let's go to verse 26 en tot en met 33. Vamos a leer el versículo 26. Nou, dit hoofdstuk, ik wil ook zeggen, dit hoofdstuk spreekt over dat vrouwen mogen niet in de kerk spreken. Este capítulo habla también acerca de que las mujeres no deben predicar en la iglesia. En ik wil op een ander tijdstip daarover spreken. Y yo quiero hablar de este tema en otro tiempo, Omdat dit wordt ook
helemaal verkeerd geïnterpreteerd. Porque también esto ha sido interpretado de una manera muy errónea. Omdat ik zie in de Bijbel dat vrouw wordt wel gebruikt door God. Porque yo veo en la Biblia de que la mujer sí es utilizada por Dios. Er wordt wel profetessen in de Bijbel. Está en la Biblia la palabra profetiza, Die spraak de woord van God. que predicaba la palabra de Dios. Praise God. Gloria a Dios. Maar net als ik wil een andere keer daarover spreken. Pero como ya le dije, lo quiero tocar en otro tema, en otro momento. Praise God. Let's eindigen met 1 Corinthians 14 vers 26 tot met 33. Vamos a finalizar con Primera de Corintios 14. Hij zegt, wat is het dan, broeders, wanneer gij samenkomt en iegelijk van u heeft een psalm, heeft hij het lier, heeft een vreemde taal, heeft een openbaring, heeft een uitlegging, laat alle dingen geschieden tot stichting. ¿Qué hay? Primera de Corintios 14, 26. ¿Qué hay pues, hermanos? Cuando os reunís, cada uno de vosotros tiene mucho salmo, tiene doctrina, tiene lengua, tiene revelación, tiene interpretación. Hágase todo para edificación. Praise God. Gloria a En Dios. zo je bent een vreemde taal spreekt, dat het door 2 of tenminste 3 geschieden bij buurt en dat het één het uitleggen. Si habla alguno en lengua extraña, sea esto por 2 o a lo más por 3 y por turno y uno interprete. Weer dit is over wanneer mensen beginnen in tongen te spreken voor de kerk. En de tong wordt wel gedaan zodat de kerk wordt gesticht. Nuevamente está hablando aquí de la lengua que se habla para la iglesia y que debe ser interpretada de modo que edifique la iglesia. En dit is de reden ik wil dit lezen, is because dit hier, vers 28. Maar indien er geen uitleg is dat hij spreekt in de gemeente, doch dat hij tot zichzelf spreken en tot God. El verso 28 dice, y si no hay intérprete, calle en la iglesia y hable para sí mismo y para Dios. Praise God. Dit is de vers waar they gaan naartoe. Este es el verso Sí. al que yo quiero llegar. Je moet gewoon stil zijn. Tenemos je moet stil zijn. Mag niet in tongen spreken. tenemos que quedarnos callados, no podemos hablar en lenguas. Maar dit heeft te maken met het uitleggen van wanneer mensen spreken tot de gemeente. Pero esto tiene que ver cuando se habla en la iglesia y de que debe ser interpretada esa lengua para la iglesia. De Bijbel zegt in vers 29 dat 2 of 3 profeten spreken en dat die anderen oordelen. Verso 29. Asimismo, los profetas hablen 2 o 3 y los demás juzguen. En doch indien een andere die er zit iets geopenbaard is, dat de eerste zwijgen. Vers 30. Y si algo le fuere revelado a otro, que estuviese sentado, calle el primero. Want gij kunt allen, die een na de andere profeteren, omdat zij allen leren en allen getroost worden. Porque podéis profetizar todos, uno por uno, para que todos aprendan y todos sean exhortados. En vers 32, en de geesten der profeten zijn der profeten onderworpen. El verso 32. Y los espíritus de los profetas están sujetos a los profetas. Dat betekent, u kunt wel controleren wat God heeft aan u gegeven. Eso quiere decir de que tú puedes controlar lo que Dios te ha dado a ti. Zo alles wordt gedaan in order. Entonces, todo es hecho en orden. Want God is geen God van verwarring, Porque Dios no es ningún Dios de confusión, maar van vrede gelijk in al de gemeenten der heiligen. Vers 33. pues Dios no es Dios de confusión, sino de paz, como en todas las iglesias de los santos. Praise God. Gloria Praise a Dios. God. Gloria. En te eindig vers 39 en 40. Para finalizar, verso 39 y 40. Hij zegt, zo den broeders, ijvert om te profiteren en verhindert niet vreemde talen te spreken. Así que, hermanos, procurad profetizar y no impidáis el hablar en lenguas. Zie je dat? ¿Lo estás viendo? En verhindert niet in vreemde talen te spreken. Y no impidáis el hablar lenguas. Laat alle dingen eerlijk en met orde geschieden. Pero hágase todo decentemente y con orden.
Praise God. Gloria a Wanneer Dios. alle dingen gedaan zijn in order. Cuando todas las cosas son hechas en orden, Praise God. gloria a Dios. Dan kan Gods geest beter bewegen door de gemeente. Cuando todas las cosas son hechas en orden, entonces el Espíritu de Dios podrá moverse con libertad en la iglesia. Hij zegt dat wij de mensen niet mogen verbieden in tongen te spreken. Él dice de que no debemos prohibirle a la gente hablar en lenguas. Praise God. Praise Gloria, God. gloria a Dios. Ik wil jullie bemoedigen om gevuld te worden met Gods geest. Yo quiero animar a los hermanos para que sean llenos del Espíritu Santo. Wees niet bang om in tongen te spreken. No tengas miedo en hablar en lenguas. Als je bent aan het aanbidden en God begint door u te spreken. Si tú estás adorando y Dios empieza a hablar a través de ti, Laat Gods geest door u spreken. deja que el Espíritu hable a través de ti. Zoek wat God wil zeggen tot u. Busca qué quiere decir Dios a través de ti. Was het, als God zal tot de gemeente spreken, Y si Dios quiere hablarle a la iglesia, bid dat God zal de vertaling aan iemand geven. ora para que Dios le dé a alguien la interpretación de estas lenguas. Ik ga een Bijbelstudie geven over het spreken als het wordt in tongen gesproken en vertaling. Yo voy a dar un estudio bíblico acerca de las lenguas y de la interpretación de las Dat is lenguas, heel belangrijk. porque esto es muy importante. Praise God. Gloria a Dios. Ik geloof dat God wil tot onze gemeente spreken. Yo creo que Dios quiere hablarle a la En iglesia. hij doet dat door de voorganger. Y Él lo hace a través del pastor, Hij doet dat door getuigenissen. lo hace a través de los Hij testimonios, doet dit ook tijdens de zangdienst. lo hace en el tiempo de la adoración. Maar ik wil dat al de gaven van de geest werkt in deze gemeente. Él quiere que todos los dones del Espíritu Santo trabajen en esta iglesia. Praise God, hallelujah. Gloria a Dios. Ik wil werken van genezing zien. Yo quiero ver el trabajo de la sanidad Ik aquí. wil wijsheid hebben. Yo quiero ver Ik sabiduría wil al de aquí. gaven van de geest laten werken hier. Yo quiero que todos los dones del Espíritu Santo trabajen en la iglesia. Praise God. Gloria a praise Dios. God. Laat ons opstaan. Nos ponemos de pie, hermanos. En als je hebt vragen, wij zullen dat beantwoorden nadat wij hebben al gebeden. Y después de que oremos, entonces las preguntas, hermanos. Praise God. Gloria a Dios. Halleluja. Gloria a Dios. Heer Jezus, ik dank u voor deze woorden dat we hebben al gehoord vanavond. Ik bid in Jezus' naam, help ons om te begrijpen wat wordt hier aan ons geleerd. Heer, ik dank u dat u voelt ons met de Heilige Geest en dat u spreekt door ons. Ik dank u, Heer God, voor de manier dat Gods Geest werkt in ons. En ik dank u, Heer, voor deze kerk en voor de mensen dat hier zijn vanavond. Ik bid in Jezus' naam, Heer. Help ons begrijpen wat het woord van God zegt. En help ons om het te gehoorzamen. Ik dank u en prijs u en geef u al de eer en glorie. In de machtige naam van de Heer Jezus Christus. Amen. Praise God.